Het is een enorme puzzel tussen het eerste schetsontwerp en dat alles er hangt. Er zitten een heleboel stappen en die moet je in de juiste volgorde nemen. Je kunt geen schilderij ophangen als je daarnaast nog een gat in de muur moet boren. Dus we hebben een heel draaiboek van wat in welke volgorde neergezet wordt. Waar komt het soort van Grutte Pier te hangen? Het zwaard van Grutte Pier komt in deze zaal. Kom maar even mee. Tussen deze twee pijlers komt een grote vitrine. En we zetten het zwaard rechtop in die vitrine, zodat iedereen het goed kan zien. En dit is het danskostuum? Het danskostuum. Het is heel klein. Er mag nog even een papierroer. Ja, de kap die wordt vandaag of morgen geplaatst. De kermis ziet eigenlijk in een soort decor, in een soort doorze. Eigenlijk is de Hinderloperkamer een decorstuk. Het is gebouwd als decor om te laten zien hoe Hinderlopen eruit zag in de 17e, 18e eeuw. In een tijdelijke tentoonstelling in het Stadhouderlijk Hof. Daarna is hij verschillende keren opgepakt en weer verplaatst. Hij is in Parijs geweest en nu staat hij hier. Nog een maand te gaan, maar er moet nou een hele protte gebeuren, denk ik. Er moet nog heel veel gebeuren. Er wordt hard gewerkt in het museum, maar ook daarbuiten. Een heleboel onderdelen die worden zo meteen kant en klaar naar binnen gedragen. En de objecten die erin moeten liggen al klaar. Maar 3 september, dat lukt? 13 september zijn we klaar en gaan we open.